Hey doe, het is er weer de eerste aflevering van Check. Mooi dat je best. Aas naar reportage hoe de allerlangste winter en natuurlijk het nice van deze week. Van de week druk best mijn huis, mijn viewwork, mijn uit van Hoesjen en misschien mijn reedrieden. En krijgt even een titel om mijn kranten te lezen. Hier is uw belangrijkste nieuws van Oranje Wieken uit Friesland. Foute boel. Jongens, wij hebben wat oors besteld. Nou ja, alle begin is moeilijk. Dit is de paardwiezer. En dat is een squalle in Oentjek. Hallo Oentjek! Reinhard! Fans. Maar jongens, gaan alsjeblieft gauw naar binnen. Lekker warm. Wij komen aan nog even meer in de klasse. Goed, het nice van deze week. Take 2. Bewoners van 8 huizen in Jorwert mochten oudjaarsnacht net in een eigen bed sliepen. Ze moesten uit haar huis omdat er een gaslek was. Ik sloeg naar bed, ze kreeg even mijn kleding van. En nou ja, vreugd van hem, kwam. En ik zei, nou ja, we moeten eruit, want het gaslek, no? Nou ja, wij eruit, ik heb kleding ontsjouwd. En toen moesten we hier naar daar. Malkoor 22 meisken van 0 tot mijn 84 jaar waren opvangen in het café van Jorwert. Het was te gevaarlijk om die nacht thuis te sliepen. Dus moesten ze in het café of bij vrienden een slierplakje ziekje. Het gasbedrijf had wel zo'n uren dwaande west het lek dicht te maken. Waarschijnlijk is het lek ontstaan door illegaal vuurwerk dat in een putje gegooid is. Ja, spanning en sensatie. Er binnen dit jaar mijn autonij volle meer Friezen verwoenen rekken door vuurwerk als vorig jaar. Toen melden haar 10 meisken met verwonings en dit jaar maar liefst 49. Onder die 49 slachtoffers haar 8 bijen tussen de Zaan en Tolwier bij de dokter of in het ziekenhuis West. De meeste verwonings wienen aan handen en egen. De ongelukken gebeurden doordat de bijen het vuurwerk vanuit de haan afstutsen of omdat ze te dicht bij vuur stien. De ambulancedienst wil nou graag dat er een nieuwe voorlichtingscampagne komt om bijen te waarschuwen voor de gevaren van de knallers en vuurpilten. Met een grote kraan waar toonsje het ijs in de haven van Boerum stikken maken. De Schotsen moesten iervrien op een wal gebracht worden. Boerum is namelijk een van de plakken dat alle jaren op Nijjaarsdag meisken en bijen het water indoeken. En dat is... Koud! Koud! In het hele land waar het op 64 plakken de Nijjaarsdoek houden. Op zandje plakken in het noorden van Nederland gaat de doek net terug, omdat het te volle ijs ligt. Ja, wij praten deze dagen van zelfs een soort goede voornemens. Wat willen wij doen en wat willen wij wezen in 2011? Wij willen de goede voornemens van de paardwiezer in Oentjek willen weten. Ik wens voor iedereen een gezond en gelukkig leven. Maar wat mag ik zeggen? 2011. Ik hoop dat in 2011 het IS heel erg sterk wordt. Ik hoop dat in 2011 iedereen gezond is. Maar wat mag ik zeggen? Ik hoop dat ik in 2011 volle beter kan rijden. Ik hoop dat in 2011 de halve sterren tacht is. Ik wens je dat iedereen op stroom gaat rijden. Ik hoop dat ik in 2011 een gezond leven krijg. Ik wil in 2011 scout worden door Jereveen. En Reinoud een gelukkig najaar. Yo, thanks. En doe ik, hè. En dan maar hoop je dat het alle keer wat uitkomt. Mijn goede voornemen is om lief te wezen. Tjen alle famkes. Maar dan ik echt alle famkes, hè. En zeker tjen uw eigen verslagjouwster. Zo, dat is ze. Hey, Aliet. Hey, Reinoud. Hoi. Wist je wat ik nou steen? Op een ijsbaan. Nee, fout. De viever van die buurman. Nee, echt fout. Ik ben bij een pingo. Bingo, dat is toch van die tekenfilm? Nee jongen, dat is geen tekenfilm. Een pingo. Dat komt uit het Ierstiert. We hebben natuurlijk dit hier een hele betierde winter, hè? En daarom wordt die echt heel erg lang. Maar wist je dat wij nog volle langere winterzoon hebben? Wel van duizenden jaren lang? Dat is pas een echte winter.
Jon Kloosterman, jou kunt mij vertellen wat een pingo is. Ja, een pingo die is ontstaan in de laatste ijstijd. Toen weer de bodem weer een soort permafrostachtige bodem. De hele bevazen weer, meters diep. En in die bodem borrelen groenwetter omheen. En dat groenwetter dat vormen soms ijslenzen. Ja. En als het dan weer tijden en dan gaan het weer vriezen, waar de ijslens altijd dikker en dikker en dikker. Duizenden jaren lang. Het zal wel heel koud wezen. Hoe koud wie het dan? Weer 20 of zo? Dat min 20, daar kan je rustig nog wat graden bij opdwaan, want het wie heel vaak wie het min 40 en nog kouder. Ja. Oh, wat koud. Vreselijk, ja. Ongeveer 250.000 jaar in begon hier alles dicht te vriezen. En kwam hier een dik pakket ijs te lezen. Het snijden, het hagelde soms en het ijspakket was steeds dikker. Er ontstond een hele grote gletsjer en die bedekte het hele noorden van Europa. En die staren gewoon deze kant uit schoot. Ik over Friesland en Nederland en die is ongeveer stokken bij de grens van Haarlem naar Nijmegen. En die laatste ijstijd, wanneer wie die precies? Ongeveer 40.000 jaar lang. Je leidt nog van die vorige gletsjer, je leidt nog een soort ijs. Dat vreeg weer aan, het was weer kouder. En opnieuw kwam er een lang gletsjer deze kant uit ruwen. Maar die kwam net verder als de lijn Denemarken naar Duitsland. Net meer in Nederland. Maar het hier ook gevolgen voor ons, want wij kwamen hier terug in een soort poolwoestijn. Oh? Die ijstijd is ongeveer 14.000 jaar lang is die weer stappen. Toen was het weer warmer en toen begon het hier weer te begroeien. En toen kwam je weer op beesten en mensen in. Dus zas zeggen ijstijd eruit? Ja, je is juist een hele grote gletsjer lezen. Ja. Nou, door de grote druk van het ijs, waar die onder, nou, waar die wat vloeibaar, wat een vloeibare ijsmassa, en daar is erop begonnen te drieën, staren gewoon deze kant op naar Nederland daar. En in de zool van die gletsjer waren al die stenen mee voert hier in Nederland daar. Die waren van de bergen afskeren in Noorwegen en Zweden. Nee, die vinden we hier terug. Dit ben die stenen uit die gletsjer? Ja, die ben hier al hier met dat ijs in kwam. En we vinden ze hier waarom. En er zijn al hier verschillende soorten, dat kan je hier zien. Ja. Maar we kunnen die verschillende soorten precies waarom brengen naar de bergen die te lezen in Finland, in Zweden of in Noorwegen. Maar waar vind je deze stenen dan? Deze stenen vinden we in de bodem van Friesland. Die kunnen we overal in het keiliem waarom vinden. En dit is nou wel een hele mooie. Dit is een soort zaansteen van wel 500 miljoen jaar oud. Dus als ik die stien onrijtje, dan steen ik in contact met 500 miljoen jaar. Ja, het is haast net voor te stellen, zoveel hier, maar het is heel bijzonder natuurlijk dat je iets wat heel oud is, 500 miljoen jaar oud, dat je dat jood nog in handen gaat kennen. En dat je het gewoon samen onrijtje kennen. Het is, het is een stuk geschiedenis van Friesland. Ja, ja. Hier van. Ja. Ik hoop dat iedereen volgend jaar de groep 8 een goede naar school krijgt. Ik hoop dat ik in 2011 een betere voetballer word en dat ik dan elke keer met mijn team een wedstrijd win. Ik hoop dat ik in 2011 niet ziek word. Ik ga in 2011 goed voor mijn puppies zorgen. Gelukkig nieuwjaar! Gelukkig nieuwjaar. Ik hoop dat Heerenveen in 2011 kampioen wordt. En Reinoud gelukkig nieuwjaar. Ja, dank u. Doe ik ook wens mij naar hier. Ben er nog meer goeie voornemens? Ik ga in 2011 de jackpot winnen. Ik wens alle mensen een gelukkig 2011. Ik wens iedereen een gelukkig nieuwjaar!
Ik hoop in 2012 dat iedereen meer naar buiten gaat. Ik wens iedereen een gelukkig nieuwjaar. In 2011 ga ik mijn kamer beter opruimen. Ik hoop dat er in 2011 een stukje van de vrede bij komt. Ik ga in 2011 lekker uit slepen. Ja, sliep dan maar lekker uit. Dan zult hier ik blij mijn wezen. Hasto trouwens lopen ze naar je Check Hive site zoen. Daar is er ook op mijn werkje. Foto's, filmpjes, alles kan erop. Vooral een foto met de checksticker, daar zijn wij gek op. Dus zochtsto of kist er wat leuks, stuur het in. Dat die in de man van Cambuur rek. Ik ben Kevin van der Meulen en ik kom uit Leeuwarden. En ik ga jullie een trucje laten zien. Dat lukt dus nog niet. Ik ben Kevin van der Meulen. Omdat mijn vorige trucje niet lukte, probeer ik wat anders. Het is veel te koud. Ja, doe dat maar eens na. Als het in slag gaat, stuur het dan in via check.nl of via onze Check Hives pagina. Pas beslist ik even checken must op Hives is Sahar moet blijven. Doe kist het verhaal. Sahar is 14 jaar en wen het nog wat 10 jaar in Nederland. Maar de komende dagen ben verschrikkelijk spannend voor haar. Want in kwarten jet ze van de minister als ze je blauw mij of wat ze weerom aan naar Afghanistan. Het is de oorlog en zeker van Famke verschrikkelijk gevaarlijk. Dus je nou naar de Hives pagina, breng die steun uit, want misschien ben je dan nog correct op tiert. De vakantie is voorbij en het najaar is weer begonnen. Hast u wel een agenda of zo'n handige kalender op die telefoon? En hast u ook wel eens aanvregen waarom nou precies op 1 januari het najaar begint? En waarom nou net op 8 oktober of op 24 februari? Waar het dat betocht? Wij zagen dit van daar uit. Na de salving van David ter koning 1032 hier. En na 65 weken van jaren nevens Daniels boek van Versissings. In Balzet wen het een pastoor die het alles weet over de geschiedenis van de kalender en over de tijden van het jaar. Pastoor Jan Romkes van der Wal is een belezen en geleerd man. In het zo'n 50ste regeringsjaar van Octavianus Augustus doet de hele wereld in vrede weer. In het 6e tijdrek van de Erde, toen is Jezus Christus, eeuwig God en Zoon van de eeuwigheid, binnen te Bethlehem in Juda, uit de maagd Marije en mens geworden. De berte van uw Heer Jezus Christus naar het vlees. Maar hoe zit het eens met uw kalender? Uw kalender die komt eigenlijk uit Egypte wij. Dus, en de Romeinen hebben die Egyptische kalender veroren en zij die weer bij ons komen. En zo hingen die kalender eeuwen en eeuwen, maar toen zeiden ze dat er een fout in zit. Ze hingen een skrikkellier te volgen. En het maakte dat als ze dat terug in wie een Peeske en Christi op dezelfde dag komen. En toen zei de paus, dit moet uitwijzen, we slaan het 12 dagen oer en dan komt er een skrikkellier minder en dan ben we dichter bij de weerheid. En oorlog werd christelijke kerken binnen is eigenlijk de christelijke kalender. En in de tijd dat Europa een soort kolonies hier, over de hele wereld, wij waren haast in de hele wereld de baas, toen waren ik overal de Europese kalenders broekt. Maar in onze tijd zeggen we dat de Chinezen zeggen, er zijn eigenlijk meer Chinezen als die de Chinese kalender broeken, als al die mensen die de Romeinse kalender broeken of de christelijke. En de islam, die hebben mannenkalender trouwens, die is helemaal aan de mannen koppelen, maar er ben ik miljoenen mensen die volg je, want die staat in de Koran, ik zou beschreven. In de oertijd hier maar net direct een kalender, men zei wel dat uw volken als oudste kalender hier de tijd dat de hoeders met hun schip erop uitgaan en de tijd dat de hoeders weer omkomen. En dat is in uw tijdrek is dat in mei en in november. Of beter nog, we binnen onze oude wet zien, we hebben het dan ook over oude mei en oud allerhelgen en dat is 12 november en 12 mei. Dat zijn de twee keerdatums.
En dat de hoerders thuis kwamen en dat ze voortkwamen. Ze zijn beide van ouds op de eerste van de mannen. Daarom hier had de meidje maar de nieuwe mannen, liet men zeggen. Het begin van de mannen. De mannen is in 28 dagen gaat de mannen van nieuwe mannen naar oude mannen. En de oorkalender is de zinnen. De zinnen die de dagen, dag en nacht bepaalt. En de zinnen die lietser wordt en grutter wordt, maaitijd en jest. En dan heb je heel belangrijk punten om een keer in de winter, dat de zin op zijn allerzwakst is. Dat is om 21 december heen. En dan waren de mensen niet bang, dat dachten ze de iedere keer vergeet, het alles bevriest en wij kennen het meer langer Libby. En dan gingen ze op horens blazen, vuren, maaitjen. En ik in uw stiet nog kloklieden in het wouden wordt in het dorp nog alle dagen kloklet in de Christiet om maar het lucht waarom te roepen. De priesters, dat waren de jongen die de dagen telden en die onjoegen maar de klokken wanneer het Christiet weer, wanneer het Peeske weer en hij is daar. En dat is nog altijd zo. Als hij is jong, 12 uur, dat hij hier is, dan liet ik de klokken en dat hervormde ik en dan lieten alle klokken hoe balzet en dan begint het vuurwerk. Dus het cirkel ligt nog altijd zien, de pastoor die denkt het is 12 uur en die begint de klok leren. En dat is eigenlijk duizenden jaren al mijn voorouders, die heidense priesters, die dat al. Mocht je nog meer weten over de geschiedenis van de kalender? Zoek even op pilgeralmanak.nl. Mooi, dat weer even deze week. Ik ging in 2011 heel goed mee best wel op een grote school. Vrede op aarde. Gelukkig nieuwjaar. Oh. Ik hoop dat volgend jaar lieke goed gaat als dit hier. Gelukkig nieuwjaar iedereen. In 2011 wil ik meer sporten. Hoop ik volle meer jeugd te verzinnen. En hoop ik dat Auke Jon eindelijk van me op een knibbels gaat. Oh, een verliefde juf. Nou, Auke Jan, jongen, stuur het filmpje al even in als de de knibbels gaan wist. Dit was de eerste aflevering van Check. Na je week ben wij er weer. Houdo!